Dus hier heb je dus wel degelijk straatverlichting. Hè? Maar mensen hebben wel de opmerking gegeven. Dus als je hier buiten komt, dat er totaal geen verlichting meer is op de avond, in de nacht. Dus dat is hier de in 689, maar de meeste wegen hier, toch wel in Zeeland, hebben geen verlichting. Hè. Dus dat is ook wel een gewoonte. Ja, natuurlijk op die polderwegen kan het bijzonder donker zijn, zie je totaal niets. Ja, het is wel een feit als je in de ochtend een vers brood wilt gaan halen bij de bakker. Eerst zag je een bakkerij, dat was ook natuurlijk wel een opmerking, maar bon, ook logisch, dat het dorp is nog in de bouw. Kan je natuurlijk wel naar Kloosterzande, hier heb je die plus en zijn er ook wel nog lokale bakkerijen. Hè. Het is wel even interessant om een keer op de nacht een fietstocht te doen hier. Voor toch even te zien van die verlichting wat je juist ziet. Hè.
Dus hier de locatie van de Pluswinkel als je komt uit Waterzande. Toch wel een van de kortste routes.